Hallo dames en heren, zoals jullie in de titel kunnen zien en mijn MSN waarschijnlijk horen, is Ruud vandaag jarig. Vandaag vrijdag de 23e. En nou ja, ikzelf en een aantal mensen van Nederlands YouTube hebben een berichtje voor hem. Maar ik mag beginnen, want ik ben de baas natuurlijk. Wat een lol weer. Ruud, van harte gefeliciteerd met je verjaardag, man. En dat je maar oud mag worden en zo en bla bla bla. Dat is allemaal veel te standaard. Ruud. Toi toi toi. Oké, en nou komt de rest. Kijkers, laat even een berichtje achter voor Ruud. Dat zal hij leuk vinden. Hey Ruud, met Frank. Gefeliciteerd met je verjaardag, man. Maak er iets leuks van. En ja, maak er een niet al te gek feestje van, hè. Doe geen dingen die ik ook niet zou doen. Laters. Verjaardag, je wordt ergens in de 20, 23 of 24, ja ik weet het niet meer. Maar ik wens je een hele fijne verjaardag. Dag lieverd, gefeliciteerd namens moi Marcel, wens ik jou een hele fijne verjaardag. Ha Ruudje, ik heb zoiets, zo laat ik je maar eens feliciteren aangezien je vandaag jarig bent. Oh leuk, gefeliciteerd jongen en... Hopelijk kun je nog veel jaartjes leven. Want snel doodgaan, dat is ook zoiets, hè. Dat is ook zo kut. Oh man, dit is echt slecht. Oké, gefeliciteerd jongen. En nog vele jaren toegewenst. En laters. Hey Ruud, wel met Jan hier. Gefeliciteerd met je verjaardag, kerel. Dat je nog maar een oude lul mag worden. En dat we nog maar een biertje erop mogen drinken. Als vaste member van de Gaming Dutchman ben ik natuurlijk trots op dat je weer een oude lul aan het worden bent. Net zoals mij. En nou ja, dan zien we elkaar binnenkort wel weer. En tot snel. Later. Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel horen. Een gelukkige verjaardag van mij, Jarno, de supercoole Belg. Geniet heel veel van uw 23e verjaardag deze vrijdag. En ik hoop dat je ook heel veel plezier gaat hebben. En ik zeg... Wow Ruud, gefeliciteerd. Nou, een soort goede ding. Ik hoop dat je leuk verjaardag hebt. Anders, ja, pech. Veel plezier. Hey Ruud, gefeliciteerd met je 23e verjaardag. Van het gehele Geerkistteam feliciteren we jou met je 23e verjaardag. En dan vraag jij je af, Kees, je bent toch de enige van het Geerkistteam? Ja, ik ben de enige van het Geerkistteam. Nou, gewoon gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Ik weet niet wat ik anders moet zeggen, dus... Gefeliciteerd. Ruud, jongen, gefeliciteerd met je verjaardag. Aangezien je nu 23 bent, kan ik je eindelijk iets laten zien wat alleen echte grote jongens kunnen zien. Moeten jullie zien, ik zit hier op Barbie aankledenspel. Maar weet je wat wij gaan doen, Ruud? Als jullie niet eens weten, we gaan Barbie niet aankleden. Oh nee. We gaan Barbie heel rustig uitkleden. Oeh. Ja, daar komt het, daar komt het. Tata! Oké, we halen de snor weg. Oh, eerst aan haar. Nu haar petje. Nou, hij heeft Tiara. Moet ook nog weg natuurlijk. En nu blijkt dat Barbie kaal is door de chemokuur. Oh nee. Wil je Barbie nu nog wel? Wil je Barbie nu nog wel, Ruud? Daar heb jij helemaal de keuze over, jongen. Ik weet niet. Die BH wil niet uit, man. Ik kan het niet. En ze is kaal. Nu heeft ze een mobieltje als neus. En een hele grote snor. Ik weet het ook niet meer, man. Maar gewoon gefeliciteerd, oké? Okay? Oké? Okay?